Oh, dan maakt mijn mama de waskot, hè? Oh, dan ga ik aan alle troep nog in de hoer en dan ga ik nog niks dienen. En vooral dit soort dingetjes, hè? Dat leidt dan overal en nergens. Zo zelf eerst ik blijven beginnen. Dan helpt me die aanspreken. Want anders dan komt mijn net onder haar dingetjes staan, jong. Dat is heel lastig. Ja, ik wil rust in mijn holland. Ik weet wat dingen helemaal en wat het leidt. Ja, kom erop! Plicht erop. Goeiemorgen, een naaie. Vlag. Vlag. Wat ben je dan? Ben je een beetje aan het oproemen, ja? Ja, ik ben even druk om het oproemen aan het hemden, want ik hoor er altijd wel wat bij, maar toch staan er gewoon haast van die lietse rommeltjes. Tja, dan overal komt het van die prularia en dat soort dingetjes. Dus ik ga even een heel slag door het hele hoesrest. De grote dingen had ik voor te plak dingen en nou, al het lietse spul had ik hier eerst delmeteren. En toen dachten we, want we hadden heel veel dvd's gekregen van in de auto. Heel volle. Maar ja, als dit al je zijn auto leidt, dan is de hele auto voor het vol, hè? Nou hier ik nog een oud cd-hoeske. Hier zitten nog al je cd's in. Broeken we net meer. Dus die hel ik leeg. En dan geven we alle dvd's hierin aan. Ja. En dan kunnen we het makkelijker weer vinden. Het zakstel cd. Ja, ziet het zandkasteel in de boefjes. Ziet in het verkeerde hoeske. Ja. Ja. Dus ik help eerst Ildo even met de dvd's. Dan roem je de laatste dingetjes op. Ik ga nog wat wasken. Ik ben heel strand in de wask. Ik ga in een maand dienen. Eerst je nachtwaar. Superleuk. En dan, als dat al hier aan kant had, zet ik dan even een hemel, ja? Eerst alles even aan de kant en dan hemel. Dus ja, een beetje sasso daar. Ga je die rits maar eens los. Ik denk dat was net zo, deze kat. Dat was een stik. Die ben me dat ik het wend, hè, dvd's. Alles is het in Wurg online. Maar is dat rits gewoon op zich? Zit een rits in? En daar helemaal. Orenkant, denk ik. Zie je, ik is me hier dan. En dan halen we de cd's eruit. En doen we de dvd's erin. En dan is het een beetje beter voor in de auto. Gaat me net de hele auto vol met dvd-hoesjes. Nou ja, dat is jullie dat op de planning. Thuis alles een beetje onkant en netjes. Het is toch triest waarboeten, dus... Mwah. Wie goed net een boeten. Dit is een keer vandaag net. Ja, die maai er wel uit. Die maai er al wel uit, Helja. Ja? Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je hem uit. Bye bye. Mijn broektameltjes cd's meer, hè? Nee. Er zit wel een paar tussen die wel met me net kwijt. Maar ze denken heel prettig tussen, die keer wel voor. Wat hebben we hier? Er zitten 2 in, juist hè? Wow, dikke stapel. Er zit alles hierin. Dan kun je toch een keer in de auto, kun je gewoon hierin uitziekje. Ik wil even wat zandkasteel. Dan zie je eens even, waar is die? Waar is het zonnekasteel? Oh, daar is hij. Hier is het zandkasteel. Juffrouws, zandkasteel. Frozen. Hier ben ik een leeg. Ja, dat komt allemaal voor. Lego Friends, Alvin. Kabouter Plop, Pixar. Maar mij even eens opzoeken. Minions. Nou, ik kan die in de auto. Zo. Hier is met een poppenbordje. Wat has je er even voor moois? En er een Elsa pop. Oh! Pippi! Pippi. Nou, pak Pippi. Pippi lijkt in het bedje. In het stapelbedje. Mama mag hem pakken. Nou, ik is het vregen. Leer vregen. Ma? Ja? Wil mama hem pakken? Jawel. Ik maak niks, hè. Ik word van alles, maar ik maak niks. Even zien, where is Pippi? Pippi. Ik zie al 2 oranje vlechtjes. Hebbes. Pippi is in de blote naki. Ik denk wel dat hij graag kleren weer aan wil, denk je net? Ja. Help hem die daar, maar dan komt mij op roem, hè? Dan moet je dat via jezelf, hè? Je wordt een skutje daar. Oh, Poppie. oké, klein Pippi, hoor. Nee, ik ben scooter niet gaan. Yes. Nou, dat werd toen een hele tour om het uit te krijgen. Zeg, een hele tour is om het weer aan te krijgen, denk ik. Maar is het nou ook mooi omlet, oké? Dat wil het zo heel goed, hè? Het zit heel strak. Dan maakt mijn mama de waskot, ja? Dan ga ik aan alle troep nog in de hoer en dan ga ik nog niks dingen. Nou ja, maar die boatje vind ik ook wel leuk, hè? Vind je het ook leuk? Boatje? Ja, dat is wel leuk, hè?
Ja, je ziet er hetzelfde uit. Ik bij je een vlecht in hier. Dat is toch hè? Ja. Wat zoekt je alweer? Let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Ja. Helemaal in de Frozen modus op het heden. Dit is wel die lievelingsjurk, denk ik, hè? Ja, die was toch altijd al hè? Die is ook wel heel mooi. Nou, dit jurk... Anna vind ik heel leuk. Anna is ook heel mooi, ja. Zo. Tada! Nou, geef mij maar even een oproepje. Maar stel nog maar met een poppiesbordje. Yes! Oké, nou, en vooral dit soort dingetjes, hè, dat lijkt dan overal en nergens. Wat hebben we hier al hier? Yes. Oh, die Mathiakin. Er is hetzelfde vlecht in, hè? Ik heb dit staan in die verklaaiersbak. Maar telefoon in broeken? Zit er nog snat eten? Het zit terries, Ildau. Sure. Die, daarom heb ik hem die eerst staan. Hey! Waterskamer. Badkamer. Waterskamer. Wat is meer? Wat zei ze, Leeuwen? Wat is meer? Wat is meer? Ik vind ook nog al je troepjes. Is die nog hè? Nee. Nou, zo. We hebben bij een salade. Nee, we gaan nog geen televisie. Ga maar gewoon een watje met Anne en Elsa. Ja, dat krijgen we op de start ook wat meer. Misschien van de middag. Nou eerst net. We gaan nou eerst even watchen. Dat snap ik. Maar dat doen we nou even net. Kun je hem nog iets oors van die pakken uit de kast? Een spultje of zo? Ja. Ja? Ik wil je wel even helpen. Zullen we wat uit de kast zie je? Ja. Nou, kom. We doen net altijd televisie zien, joh. Watchen is toch echt leuk? Hele kast vol met spul, man. Best kast. Ja, dat kost je het nou, hè? Moest even ziek, hè? Ik zeg het. Oh, dan moet ik achteruit. Hesje, wat vind je toch leuk? Dit zegt hij direct. Is dit zo leuk? Ja, mijn mami Ja, met het eerste wat oproemen. Maar ik is dus zelf eerst even beginnen. Dan helpt me die aanspelen. Want anders dan komt met hem net onder haar dingetje staan, jong. Dat is heel lastig. Zet die op het... Nou, doe maar eerst even zelf, want mem wil eens oproemen. Wil je zitten? Of bij de liedse tafel? Hier zitten? Gewoon bij mem zitten. Ik kan mem wel even zien hoe ze het doet. Maar als het zelf even doen, want mem had even oproemen. Ja? Maar dat kist hoe wel. Zo, ik is er al in zelf wel in. Nee, maar ze op de oren. Ja. Even zien. Dit is echt al je badkamerspul. Spatspul. Zaken zien bandjes. Even zien. Waterscanner. Dit is klei. Wat heb je? Knutselspul. Knutselspul. Goed voor mij. Stempas, ook net onbelangrijk. Zaken wie naar de bibliotheek was met squallen. Je hebt een heel groot boek uitgezocht, hé. Episch avontuur. Ja, ik heb hem dat jongens mooie zaken lezen. Dus die. Oh, en dit is heel leuk. Zaken Thomas die hadden op Vreed Crea-uur. En toen kwam er een oproepje van... hey, wij willen graag theaterlessen doen, maar dan willen we graag in 2 groepen. Dus we hebben eigenlijk nog een per extra hand nodig. En toen zei ik, nou ja, dat is echt iets van mij. Maar ik zou het heel leuk vinden om hem dat doet. Nou ja, en het gaat om 4 of 5 keer ook. Dus ik zei, nou, ik zal ze even jaren. Maar er zat nou dat ik dat dus dwang. En dan had ik al even wat boekjes binnenkregen. En het is gelukkig in het Fries, want dat vind ik toch wat mooiste. Dan kan die band hun toch het beste in Utrecht, zeg maar. Dus ja, hier is helemaal aan de slag. Dus lijkt me hartstikke leuk. Na je week zijn we even op tafel om te zien hoe we de taken wat verdelen. Maar ja, die ken ik wel maar uit de voet. Nou, en wat ik zelf een hele goede tip vond qua het hoes aan kant houden, is dat alles in die hoes, zij neemde dat alles in die hoes een hoeske had, een eigen plakje had. Dus, nou, Biggelix, mijn lippenstiften, die jere.
Nou ja, dat is van alles gewoon een vast plakje haast, zeg maar. Mijn nagellakjes, die staan eerder. Oh, ja, wat trek me. Ja. Nou, zo wat. En daar staan gewoon van alles een beetje een vast plakje haast. Dat maakt het gewoon zoveel makkelijker. Dus ja, eigenlijk stond ik dat dan echt in mijn holle haar van. En als iets net een eigen hoeske had, dan was het of een hoeske creëren of het met voort. Dus ja, dan het zwaarste van het gauw ding, vind ik eerst denk van, oh, de jas die hing daar, de lezen staan daar, mijn sieraden lezen daar, mijn sokken lezen daar. Dus alles had een vast plak. En dat maakt het echt duidelijk van de oren meestal in het hoershuis. En dat klopt ik wel. De oren leren echt van, oh, als ik een wasselham had, mag ik daar wezen. Nou ja, daarom is die heus nog wel zo'n band dat zei. Want dan al die pluraria, dat rommelt dus wel wat door de hoes. Maar ja, nou lees ik het weer op het plak, werd het jet. En dan kan ik het oortje weer vinden. Dus ik vond het een hele goede tip. Ik denk, die deel ik nog al even mee. Want het jouwt me wel rust in mijn hol. Dat ik weet waar ding hindermat en werd het light. Ja, kom maar door. Pleeg erop. Wat is er, Wiefke? Hij is er helemaal vol. Wauw. Alle blokjes op. Tja, was ze er niet? Maar steeds omheen loeken? Met mijn helpt is dat echt wat heel. Tja, maar steeds omheen loeken. Look maar eens omheen. En een beetje scheef. Dan gaan ze er weer niet. Mama zegt. Ik wil even stop, maar mem moet even wat oproemen. Stom, hè? Vind mij net leuk. Ik wil even mij die 4 op een rij lang. Maar ja, mag het even zelf. Mem is als mijn kleren door met me kunnen doen. Moeilijk leren, hè? Mem had nog even opredden. Even zien. Waterskamer. Daar ga ik eerst even heen. Deze zijn. Dus we deze scontjes aan nog gewoon heel af. Ken je ook nog? Ja, wel. Dan laat ik die hier bij die even. Wat hebben we hier al even? Nog meer watersgoord. Knalje waterskast. Wat haast het voor? Oh, is het aan het zweten? Zwet op gebit? Die weer lekker zacht, hè? Zwetbandje. Mama zegt. Ja, joh. Zwet op gebit van al dat poetsen, man. Dus hè? Ja, die ek. Man, met zwet op het gebit, man. Even shit, knutselspul. Buikjes op de wang, hè? Ja. In het knutselkastje. En klaar. Zo. Het begint er al wat op te likken, jongens. Gelukkig. Dan doe ik je op de tafel. En dan zit ik maar even een wask opvouwen. Wat is toe al je te maken? Klei. Hartjes. Dit is klei. Oh, mooi man. Dat kennen mooi even. Heel leuk. Met wat aan in wask gevouwen. Kom gezellig hier binnen zitten, oké? Nou, als ik hier nog snel in een slag van, dan kan Ildo hier eens een koesker van. En als die dan slipt, dan kan ik even dat hoes nog even hemelen. Even een stafje en soertje en even dweilje. Oorl en doekje hoor. Nou, dan zeg ik wel, dan kijk ik nou nog correct weer aan met Ildo en Pielen. Maar eerst zit maar even een beetje aan kant en kun je hier in ieder geval aan lezen. Want het wordt nog wel heel vol hier in dit bed. Doe raak. Dit nog even doen? Ja. Best. Dan gaan we dan eten en dan doen we even een koesk, oké? Kom maar zitten. Later. Ja jongens, wij van nu weer nog wel even. Wij gaan even een spultje doen. Dan even eten. Dan gaat Ildo even naar bed. En dan zal ik even stafje en soertje en dat soort dingen. Daar zal ik je net verder maar vervelen. Maar ja, zoals ik zei, het is best wel even lekker om het huis even weer helemaal resetten. Alles even weer op zijn plak. En dat iedereen alles weer op zijn eigen plakje en in zijn eigen hoeske is. Ja, zo doe ik dat altijd een beetje. Ik hoor het elke dag wel wat bij. En dan 1 keer in de week even alles goed, zeg maar. Ja, dat zat ik steeds altijd oproemen. En netjes in de hoes is, dan is het in mijn holle ek. Bij de ene is dat wat meer dan de oorste, dat weet ik. Ik vind het gewoon heel fijn. Dus, en dan mij heus wel een keer wat rommelen. En dat ik zei van, moet ik boaten worden. Maar dat in ieder geval alles maar op zijn eigen plakje kin en op een eigen plakje houdt.
Hey, ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwe tonk omheen en via het net de chill app te downloaden voor je tablet als telefoon. Want een nieuwe chitvlog. Hey, Hey,